Dit wordt het nijste project van de leerlingen van Skipswerf de Vries. Het jacht moet in oorliertijd volslijn verbouwd worden. Hij wordt helemaal stript. Ja, zo moest het zien. En uiteindelijk wordt er weer helemaal opgebouwd tot een supermodern retro-jacht. En het bijzondere is dat het toch leerlingen gebeuren zal. Ja, absoluut. We hebben natuurlijk een eigen bedrijfskwallen. En de leerlingen die er op dit moment op zitten, dat binnen nu 30, die zullen hiermee aan de gang. De leerlingen krijgen haar lessen op de werf zelfs en kunnen den jonken dus direct aan de slag. Nick van der Kooi is een van de leerlingen die het dadelijks de boot mooi bouwt. Hij giet al voor zijn tweede diploma en vindt het een groot voordeel om alles op de skipswerf zelfs te leren. Het is niet allemaal het boekje. Nou, je hebt de schepen die we bewerken, dat leidt allemaal hartstikke dichtbij. Dus je kan nou gauw eens even de leraar metnemen naar het project en eens even laten zien waar je nou uiteindelijk mee bezig bent. Voor de werf zelfs is het een groot voordeel. Ze hebben nu volle meer controle op wat de leerlingen doggen en leren. Nou, het is eigenlijk tot stand gekomen op het moment dat wij ook bezig waren met een jacht helemaal te verbouwen met leerlingen. Toen bleek toch dat de leerlingen al naar verschillende opleidingscentra moesten in de regio. Wij waren een heel soort kwijt. We wisten net precies wat ze daar dienen. En het sluit ook net helemaal aan op hetgeen wat ze hier doen moesten. Dus uiteindelijk hebben we toen besloten om het onderwijs in huis te halen in gearworking met ROC Friese Poort. En mooi succes dus. De eerste prijzen binnen, maar wat nog volle wichtiger is, de klanten binnen tevreden. Ja, de klanten die vinden het hartstikke mooi dat wij investeren in onderwijs en in leren. Dus dat loopt eigenlijk nog meer klanten om. En vaak ook ondernemers die zeggen, hey, wij herkennen dat probleem. Wij kennen ook net zo goed goede vaklui vinden. En we willen graag een bijdrage doen om daar ook om mooi te doen.